is weer vreemd een beetje, maar het weekend van het... Goeiedag, mijn naam is Meid Witte of mijn naam is Meid Witte lid. Ik ben hier om te zwitten en je mij in het witte. Dirk of gewoon na nemen me der gitteren nam me die ooral brim met litte hitte spitten. Welkom bij Noorderwien. Mijn naam is Flow 5, dirigering in kennen me. We zijn hier bij de 4e editie van Noorderwien Live. Ik neem je bij in de backstage. Dus geen vooral mij en wat je doet al je bord. En Noorderwien had een nieuw format met al je muzikanten die hun clips doorgejeren. Dus let het zien joh. Dus zet maar loot die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien Live, Noorderwien Live, Noorderwien Live, bij Willem de Vries. Ik ben bij Johan. Hast er wat nog in? Zeker, het lijkt me heel leuk om dit te doen. Het is de eerste keer, dus... Dit is bij Vogel en er zit Lavalou aan. Echt nog van heel het bot. Muzikale dansplein van Friesland. Dat is nog volle meer live muziek hier vanuit de studio. Maar eerst Shawn Mendes. Vraag. Het mooiste van Noorderwien. Ik heb niks op 24. hè? De soundcheck. De soundcheck. Ik heb niks op 24. Ben ik maar meer. Dat is ik zo. De soundcheck. Als het wat echt hier is wel leuk, maar dat is toch minder. De soundcheck is het mooiste wat er is. Nee, ik ga jij dus nog een stukje acrobatiek doen in de show. Tenminste, nieuw het. Ik hè? Ja. Acrobatiek? Ja. Nee, dat is een Ik doe misverstand. zweer, dat is hoe is dat? Nee, dat is een misverstand. Nee, heel goed. Nou, ik wil hem schrikkelijk. Het is hier gezellig jongens. En dit was hij beter. 1, 2, 1. Net was die beter. Ja, dat probeer ik wel nog beter te brengen. Dit betekent volle zoener, want dit betekent gewoon vrijheid en zo. Maar ja, daarom zei ik het maar even zo. Ik ga 3 nummers doen van de nieuwe EP. Weet dat? De EP heet Minute Made Woman. Ja! We zijn weer aan de Tribute Band. Stel je eens even voor. Ik ben Jasmin, ik ben Ja. Hilda Hoekstra, ik ben Marije Hoekstra en ik ben Hilda Wielsma. Oké, en wat had je hem samengebracht? Nou, het idee om naar het Adele-concert te gaan en dat net slagen. En toen dachten we gaan maar z'n allen een leuke tribute to Adele maken en... Doen we hetzelfde? Ja. Een unieke combinatie, want was eigenlijk maar correct op het idee komen om iets wat besteedt op je eigen identieke manier na te doen. Ja. Maar je komt uit allerlei verschillende plakken. Wat is je homeground? Waar viel je hem thuis? Welke plakken waar ben je opgegroeid? Wij komen alle twee uit Waarden, met Marije die ben het nou sinds een rondom hier in Waarden. Ja. En Hilda is weer de zus van Marije, dus... Ja, wij komen oorspronkelijk uit Blauwhuis. Single, dames en heren, hij is uit, denk ik of net? Ja, nou ja, we hebben steeds maar nog eerst een strooisingle, dus... Ik ben hier bij Marcel, even een extra interview voor mensen thuis van Noorderwien. Ik ga Marcel even interviewen en we zullen nog iets verrassingselement van. Oké, Marcel, ik ben heel benieuwd naar was het eigenlijk die inspireert vooral van die taalkeuze en was er mij dorst? Ja, hoe moet je het zeggen? Als je die in een taal uitdrukt, het blijft uitdrukt, dus in een emotie. Dat soort dingen, dan druk ik hem uit in het Fries. Dus voor mij had het nooit een vraagstuk geweest van wat ik zeg een jongen zo. Als je iets geloofwaardigs jongen wordt, mijn gevoel, dan is het in mijn geval is het Fries, want dat laat ik tegen binnen. Ja? Absoluut. Ja? Ja. En hoe gaat dat dan? Van die emoties naar eigenlijk iets heel intellectueels worden? De meeste versjes die ik schreeuw hebben wel een bepaalde lading. Ik vind het interessant om hoe de D of dat soort dingen te schreeuwen. Ik maak ook hele vrolijke dingen, grappige dingen. Dat is een lights is natuurlijk ook een emotie. En als ik me daarin in uitdruk, dan is het automatisch in het Fries. Een kwaad grappig versje. Ja. Ik nam een vrouw met mij bediend naar een heel duur restaurant, waar ik alles van haar weet. Ik voor de eer bedankt. Je roept er maar van leven, want best een knappe vent. En je ziet de joh. Maar haar hand niet, ja.
voor naar geen, maar voor een man is het best lastig. Dan sterk in die schoen te staan. Zwaar ik het best, laai ik me haar in bed. Nee, hoe de regen niet meer. Maar van haar kon ik niet zijn. Nee! Ik koer net alles winnen, maar het kan vanzelf, want ik kon mijn vrouw weer bieden. Dus ik zie dat eten net de zin doen op eerder en de volgende dag wie me gewoon in bed van rollen en dan honden goed niet lekker aan doen. Nee, ik heb wasken en ik maakte wat koffie, maar ik dacht hoe maakt dit verder, want ik geef van alles voor mijn dingen, maar ik zit vast vast in de roes van de date. Zit gisteren vast in de roes van de date. Ik zeg gisteren te vast in de roes van die date. Kleer die vlaggen door de lucht, je begon een soort van show. En ik maar kijk, ik riep nog, ik denk ik pak haar nou. Je ropte en je raarde en je kreeg wat te loer. En je zei ineens, bliksempier, de Marcel, beste jongen, wat dit is lekker. Nou, dat weer even een leuk stukje van Boeten van Marcel en mij. Ik hoop dat je het leuk vond. Ik ga verder. Nou, wat is het probleem? Nou, er staat een prachtige Suzuki Vitara naast mijn auto geparkeerd. Maar ik kan de deur niet meer uit, zeg maar in. Dus dat betekent dat ik kom zoeken wie de eigenaar is. Hey. Willem, wat dacht je hierom? Nou, wat voor zelf oplast? Volgens mij is het, hoe heet hij? Bas of Bart? Hoe heet hij? Bob. Bob is de schuldige. Maar Bob komt eraan. Bob komt er wegrijden. Oh, je bent niet Gelukkig stond hij hier, want niemand had geweten dat hij van Bob was. Snap je? En ik maar probeerde me ertussen te wurmen, maar dat lukt niet. Ik ben niet zo dik, maar dit is wel extreem anorexia ruimte. Maar je kunt er aan de andere kant in stappen dan. Nee, want ik heb een auto, die is bijna 14 jaar oud. En die kan alleen maar aan de bestuurderskant geopend worden. Ja. De deur die is niet meer open. Die is dichtgelast of zo. Nee, die wil gewoon niet meer. Die zegt, ik ben klaar. De rest van de auto wil nog wel. Die is hartstikke goed. Alleen die deur wil gewoon nog van alles aan doen. Dat moet hij niet doen, want ik moet om 5:30 in Amsterdam zijn voor een interview. Gaat het niet lukken op deze manier? Zal ik Bob even opzoeken? Alsjeblieft. En de achterbroek aan zitten? Ja. Zeg ook, Bob, Graciela moet naar Amsterdam. Doei!